Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er geen lagere salarissen voor docenten mogen worden ingesteld. Tenminste, dat zegt de voorzitter van onderwijsvakbond CITEC, Darius Lio Plantijn. Hij heeft begrepen dat er op sommige scholen op Curaçao sprake is van een daling van het aantal leerlingen. En daardoor wordt aan sommige docenten die een vaste aanstelling hebben minder uren aangeboden en daarmee een verlaging van hun salaris. Volgens Plantijn is dat wettelijk gezien niet mogelijk. Als een leraar een vaste aanstelling heeft, kan zijn of haar salaris niet worden verlaagd door een vermindering van de werkuren, zo stelt Plantijn. En hij heeft al verschillende gesprekken erover gehad met schoolbesturen en zal blijven strijden voor het feit dat docenten niet opeens aanzienlijk minder kunnen gaan verdienen. Aldus de voorzitter van CITEC. Stella van Rijn, nieuwe rector van de University of Curaçao. En dat werd gisteren bekendgemaakt. Stella van Rijn zal in december aantreden als nieuwe rector magnificus van de UOC. En na 12 jaar neemt dan Francis de Lanoy afscheid. Stella van Rijn werkt momenteel als secretaris-generaal bij het ministerie van Algemene Zaken. Ze heeft volgens de universiteit een indrukwekkende carrière met tal van prestaties op het gebied van leiderschap en management. En binnen het hoger onderwijs achter de rug. Dus zij is een uitstekende kandidaat, zegt de universiteit. Leuk detail. Ze is begonnen als journalist, dus dan kom je altijd nog ergens op een hele goede manier terecht. Mooie benoeming. CARICOM kan ook bedreiging zijn. Dat is een uitlating van de Curaçao Manufacturers Association, de CMA. Die hebben gisteren van zich laten horen over de mogelijke bedreigingen die toetreding tot CARICOM kan vormen voor de industriële sector op het eiland. Onlangs werd bekend dat ons eiland geassocieerd lid is geworden van de Caribische organisatie, zo zegt CMA. Maar ze willen dat de overheid kijkt dat er geen oneerlijke concurrentie ontstaat met andere CARICOM-landen. Die kunnen een grotere marktomvang hebben, betere transport- en havendiensten en daardoor met lagere productiekosten veel producten aanbieden die veel goedkoper zijn. En dat kan weer voor oneerlijke concurrentie op Curaçao leiden en daar moet tegenwoordig gewaakt, aldus de CMA. Import goedkoper vlees wordt mogelijk. Dat heeft de Curaçaose regering bepaald. Die heeft een decreet aangenomen waarbij het mogelijk wordt om vlees niet alleen vanuit Colombia te importeren, maar ook vanuit landen als Brazilië, Paraguay, Uruguay, Argentinië. Vlees is momenteel heel duur in Colombia. En supermarkten hebben de regering gevraagd om daadwerkelijk de mogelijkheid te hebben om goedkoper vlees te importeren. De minister op zijn beurt heeft de supermarkten gevraagd daadwerkelijk ook goedkoper vlees te verkopen. Dus dat de klanten, wij dus, daadwerkelijk zien dat de prijs van vlees daalt. Helikopterkustwacht, 2 keer naar Klein Curaçao. Dat is gisteren bekendgemaakt, maar afgelopen woensdag moest 2 keer de helikopter van de kustwacht naar Klein Curaçao. Eerste keer nadat een man onwel was geworden. Die had een heftige allergische reactie gekregen na een maaltijd. Toen hij naar Curaçao was gebracht, kregen ze een melding van een man die zijn linker sleutelbeen had gebroken. Ook hij is opgehaald op Klein Curaçao, naar Hato gebracht en vanuit Hato met de ambulance naar het ziekenhuis. Gisteravond vond er een overval plaats op een restaurant aan de Anasaweg. Verschillende mannen die gemaskerd waren en gewapend kwamen in de avond binnen in het restaurant. Ze bedreigden cliënten en ook het personeel. Ze zijn er met 2 geldladers vandoor gegaan en ook met de tas van een dame die in het restaurant aanwezig was. Ze vertrokken in een zwarte auto en de politie heeft de zaak in onderzoek. 2 auto's in de brand, dat gebeurde vannacht, waar de autoriteiten en de brandweer moesten uitrukken naar een huis aan de Schuttersweg. Vanochtend in alle vroegte kun je wel zeggen. Het is een weg in de buurt van de Gozieweg en bij aankomst troffen ze 2 voertuigen aan die in brand stonden. Het gaat om een Toyota 4Runner en een Toyota Hilux. Beide waren in brand en nu wordt onderzocht of het daadwerkelijk een brandstichting is, zoals het er ook uitziet, of er iets anders zich heeft voorgedaan.
We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft de minister van Financiën laten weten dat ze zich niet onder druk laat zetten. Het gaat om Marinka Gomes en die reageert op een brief die gestuurd is door de Centrale Bank van Curaçao Sint Maarten onlangs. De Centrale Bank wil dat het parlement van Sint Maarten een akkoord dat is gesloten tussen Curaçao Sint Maarten en de bank over Enya daadwerkelijk ook ondertekent. Op Curaçao is dat al begin dit jaar gebeurd. De Centrale Bank vindt dat het tijd is dat Sint Maarten dit ook gaat doen. Want als dat niet gebeurt voor het eind van het jaar, vervalt het akkoord en is er geen oplossing voor de vele tienduizenden mensen die nog een pensioen bij Enya krijgen. De minister heeft laten weten dat de toon waarop de Centrale Bank met haar praat niet in het goede keelgat is gevallen. En daarnaast, zij is minister, zij kan niet de parlementariërs dwingen dit akkoord te ondertekenen. En ze zegt, ik zal ook niet onder druk gaan bezwijken. Ik doe wat het beste is voor Sint Maarten en de 3000 mensen die een pensioen nog bij Enya hebben afgesloten. En dan, Jurendi Martina neemt afscheid van de Spelen. Hij is niet in actie gekomen, maar het was wel een hele mooie rit natuurlijk. Als je bedenkt dat deze Curaçaose atleet bij 6 Olympische Spelen aanwezig is geweest. Dat kunnen niet veel mensen zeggen. Hij was nu reserve van het estafetteteam van het estafetteteam 4x100. Die zijn niet naar de finale gegaan. En daardoor houdt het ook voor Martina op. Of hij daadwerkelijk nog mee zou rennen, is de vraag. Want hij was natuurlijk reserve. Maar in ieder geval is het Olympische verhaal voor Martina, die inmiddels 40 jaar oud is, hiermee afgelopen. Het is natuurlijk wel een geweldige carrière die hij achterlaat. Dan gaan we internationaal naar een bericht uit Venezuela. De president van Venezuela, Nicolás Maduro, laat 10 dagen lang X, voormalig Twitter, blokkeren in het land. Hij heeft daarover een decreet ondertekend en de komende 10 dagen kunnen mensen dus niet op het sociale mediaplatform. Volgens Maduro is Twitter een media die leeft van haat en geweld tegen de Venezolaanse overheid, politie en militairen. Volgens Maduro heeft X gestimuleerd dat er actie wordt ondernomen tegen de regering. Dat gaat allemaal over de presidentsverkiezingen van 28 juli. Hij verwijt dat de eigenaar van X, Elon Musk, persoonlijk. Elon Musk heeft alle regels van Twitter geschonden. Hij heeft opgeroepen tot haat, burgeroorlog, moord en confrontaties. Maar in Venezuela geldt de wet en we zullen hem dwingen die te respecteren. Aldus president Maduro, die in het verleden vaker lijnrecht, virtueel dan, tegenover Musk stond. Ze hebben vaker elkaar opgeroepen tot een persoonlijke confrontatie. Zover is het niet gekomen. Maar de komende dagen geen X dus voor de mensen in Venezuela. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Een heel fijn weekend. We zijn er maandag weer. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.